op de fiets zetten. Oh, laat zonder fiets laten vallen. Oh, Zo. oh. En mooi op de fiets weg. Nou, dat is nou allemaal een mooie fiets. Roosje, Pim en doe Flapface. Zo. Ik zou hem wel bijhouden hoor. Voor mij dat wil ik niet kijken. Ja. Ik ben niet Neefje, sorry neefje, sorry. Ja. Ik ben een hemsbroertje en Ja, maar hem Ja, er zijn 3 broertjes. Hij is de grootste broer. Ja. Ja. Nee, Ja, je bent ook broer. Sinterklaas Ja, maar je hebt een Sinterklaas aan, hè? Ja, weet je nou een plekje? Ja, maar ze hebben gehoord dat je overnacht zijn. Zo, ja, dat is een goede hand. Goed zo. En een mooie oorbel heb jij? Keurig hoor. Maar, Ik ga er ook niet. Nee, dat vind je? Die doet er niet meer Maar meer. ik wil wel even zeggen, niet meer op het ijs staan, hè? Nee. Nee, want ik heb je gezien. Heel stiekem zag jij. Je ging om je heen kijken. Ja, dat was niet gevaarlijk, hè? Wat is die al? Nee, jij stond zo op. Hij wilde erop. En toen zei je, doe me niet, want het is heel licht. Nee, dan was hij maar boven, hij stond boven moeder. Ja. Toen mocht mijn moeder door. Waar was dat? De vortex was dat, heb ik gezien. Zandbergen. Ja. Nee, toen was het ik en... Was jij niet bij, hè? Ja.